Goedemiddag en welkom bij Joet. De winter liep het nog heel vier voor te wijzen. Juster wie het de warmste kriesdag in haast 40 jaar. Op verschillende plekken in Friesland joeg de thermometer dik 11 graden om. Een groot verschil met verliezen doet de redens onder boom worden konen. Een jaar later liep het betiden wel mooi tijd. In de natuur is goed te vernemen dat het zacht is. Dit is een beam met die prachtige rede bijen eraan, de hulst. Dit is voor het eerst eigenlijk dat ze er nog aan zitten. Want Auron hier en daarvoor winnen ze er heel rap al. Maar er is safvolle eten voor de vogels nog. Ze komen hier net aan thuis. Er is nog altijd geen spoor van Samuel Charlie, de Gambiaan, wie op uitnodiging van Bonne Bergsma in Burgum, maar verdwong 2 weken niet in. Together met zijn partner docht Bergsma ontwikkelingswerk in Gambia. Ze stiep je onder de woorden creamklinieken en gezinnen. Ze nou en dan nu is een inwender van het loon uit om hier te zien. Sam, die een vrouw, een baan en een vaste baan als kok in een hotel had, wie de treden die het hier in hele waard. Ik wil hier maar een heel beetje het idee hebben van, wie vertrouwen hem voor 95%, maar 4% net, hier het naar die. Want wie staan wel garant voor hem. Bergsma stiet voor €10.000 garant voor Sam en betaalde enkel zijn ticket hierheen. Politie onderzoeken en oproepen op radio en televisie gaan niet opsmieten. Er binnen dit jaar 24 mensen om het leven kwamen in het Frieske verkeer. Dat binnen er liekevolle als verliezen hier en ek in 2009. De politie neemt de cijfers stabiel, maar net gerherstellend. Vooral omdat er het aanroende hier een opvallend tal eenzijdige ongevallen wienen. De politie wil dat verkeersdeelnemers nog meer op haar rietgedrag aansprutsen worden om het al ongelukken naar onderen te krijgen. Personeel van GGZ Friesland maakt het hem zwargen. Voor de derde keer in een periode tijd met de meesten op oren plakken werkje. Dat had te krijgen met een verhoring in de vraag naar geestelijke zonzorg. Er wordt heel iets meer help bij via thuiszorg en via internet. Landelijk verdwijnen 9.000 banen. In het noorden speelt dat net. Arjan Stroetinga kon juster historisch kreuwen. Nog net jaren waard een marathonrieder voor de 4e keer Nederlands kampioen. En ook net voor de 3e keer op Riegen. Maar bij de BAM-ploeg onder leiding van Jillet Anema komt het ene succes nooit horen. Dus stieg in maat op de bandploeg juster en al heel lang net op aanmaker Arjan Stroetinga. Met oermacht pakte hij op die de nationale titel. Ja, dat is geweldig. En het komt ik gewoon door het team. Zonder het team had ik het net red. En ik het net red. En ik moet ze enorm bedanken dat de jongens hem zo opofferen voor mij. En, terwijl ze zelf goed genoeg zijn om je te winnen. Maar elke oerwinning is de blieden zichtbaar in de bandploeg. Coach Jillet Anema zijn honger naar succes is dan lang net oer. De winter is nog 4 voet, maar de BAM-rieders hunkeren naar de grote tocht der tochten. Die zitten nog net onder te komen, want we joggen nog even naar die verwachting. Joen en vannacht binnen er opklarings. Het is droog en het is een graad als 5-6. Morgen een soort bewolking, maar kans op wat rein. De zuidwestenwind helpt onkrachtig. In de kusten op het water stiert een huddewind en het is monodai maximaal 8 graden. En dit weer Nijs in het kwad. Meer Nijs in de sturing van 6 uur. Nog een mooie dag verder.